was een schooier en zij was een slet. Maar zij was de sterkste van beiden. Ze spoorde en hitste tot de misdaad hem aan. Zij de knapste en mooiste der meiden. Ze dreef hem tot diefstal, ze dreef hem tot moord. Hij moest erop uit, alle nachten. En kwam hij dan bij haar, beladen met buit. Dan nam ze het aan en ze lachte. Het mooiste en duurste was haar nog te min. Begon haar dan ook te vervelen. Ze vroeg nooit hoe hij aan die sieraden kwam. Wat kon haar zijn liefde ook schelen? Zijn zoenen en smeken, ze lieten haar koud. En als hij naar liefde soms smachtte, haar smeekte, zeg toch dat je veel van me houdt. Dan keek ze hem aan en ze lachte. Ze dreef hem tot wanhoop en tot razernij. Hij moordde toen zonder genade. Ze wist waar hij was en toen men hem zocht, toen heeft ze zijn schuilplaats verraden. Men wachtte hem op en hij liep in de val. Toen zij naar het gerechtshof hem brachten, stond zij aan de deur, chic gekleed en gekapt. Hij ging haar voorbij en ze lachte. Hij zat in de cel dagen, weken lang, totdat hem de dood zou bevrijden. Hij schreef haar een brief, ik wil nog eenmaal je zien. Hoe kun je me zo laten lijden? Al was je een duivel, toch hield ik van jou. Als je wist hoe ik nu naar je smachtte. Het was een laatste brief, ze las hem kalm door. Toen scheurde ze hem stuk. En ze lachte. Des morgens om 5 uur, toen werd hij gehaald naar het schavot wat daar stond opgeslagen. Een rilling ging door de mensenrij heen toen men hem de trap op zag draaien. En bij de guillotine, vlakbij stond een vrouw die kalm zag hoe men hem slachtte. Een snerpende gil en toen viel het mes. Ze keek naar het lijf.